zul je het verhaal zien achter de propeller aan de gevel hier in Beegde. Het is een beetje lastig om zo maar direct bij de mensen achter hem te lopen. Nee, naar buiten gevlogen. Nee, naar binnen vliegen kan niet, hè? Er is een vliegtuig binnengevlogen. Ja, maar dat kan niet, want dan zou je de propeller toch andersom moeten zetten. Ja, normaal gesproken wel, maar Of zou je van die kant het binnengevlogen is van zien? deze kant uit binnengevlogen. Een duikvlucht, zo. Dus dan zou je de rest van het vliegtuig eigenlijk op een Dat zolder vliegt moeten binnen op de leggen. zolder. Ik heb zo'n dikke dag dat ik gewoon onderweg dat ik die Kunt stiegen goed, kom. joh. En nou zien we stiegen. Oh, echt hoor! Ja, dat Oh, dan moeten we ons ook even de hand schudden, hè? Ja. Dan moeten we ons even daar... Hoi! Hoi Celia. Celia? Celia. Cilia. Ja, dat kun je niet van vuren. Ja, chic. Zoek naam hè? Ja. En wij zeggen gewoon ziel. Siel. Geen Siel. En dan Ja. zullen we die Cecile zeggen. Hi. Hallo. Dat is Hallo. mijn mens. Pierre. Ik ben Tony. Tony? Een zus van Siel. Oh, je ziet zusjes. Ja, zie je dat niet dan? Ik dacht, het zijn Nou, geen de direct. ene heeft een bril op en de andere niet. Dus dat moet ook in de zin Siel. Ja, ja, jawel. Ik sta al op mijn vader en zij op de moeder. Maar, Ik hoor je. ja, dat zie je nog gebeurd. Eén ding snap ik niet helemaal. Met hoeveel wordt je toes? Met 7. Met 7. En ik vind het verschil tussen Cilia en Tony nogal groot. In wat voor Nou, opzicht? Cilia is heel chic, Ja, en ik niet zo. maar Tony is hè? Dat, ik denk bijna van, waar is de inspiratie op of zo? Nee, ver heb je altijd nog familieleden, hè? Ah, oh, dat is wel zo leuk, hè? Een overleden zus van mijn moeder had je Cilia, dus dan had je het, want dat is een beetje ouder als mij. Mijn oma had je Netje, dat is Antoinette. En ik ben de ene jongste, dus toen kwam ik pas aan de beurt. Eerst waren de overleden broers en zussen van vader en moeder mochten aan de beurt voor te vernamen. En zo doen die. En de favorieten gingen natuurlijk eerst. Hè? Ja, daar kan ik niks aan doen. Hè. Ik kwam pas later. Van de favoriete overleden familieleden en zo. Ja. Ja, die, Ja. die het meeste in de keukenkast daar liggen. Kijk, hij had nog zijn opa. Pierre had je. Ja, daar heb je Pier. Pier. Ja, Ja, of ja, jeer, maar dat zeggen ze meer. ja wat daar aan verder de noord. kant van het water. Ja, ja, aan de goede kant van de Maas. Zullen we zeggen. Allee, waar je vanavond komt. En Piet, wat is dit verhaal? Nou weer bestikt Mijn van u? verhaal, ja, ik heb de Cecilia gevonden, hè, op Bospel. Cecilia, Maria, Antoinette, Magdalena, Wilhelmina. Die had er 5, hè. Allemaal bijnamen, of ja, heilige. Goeiedag, zo moet het heilige. Heuren zien echt er wat chiquer uit. Ja, Ik heb 4 namen. Kijk, ik heb er ook nog 3. 3 namen. ik heb Dat is even moeten het oefenen, maar maar ik verschil. ken ze wel. Ja, de Veurrood raakte echt goed geput, hè, Tony? Maar ik heb er nooit geen last van gehad. Maar nu ga ik erover nadenken. Hè. Doe ik. En hoe weet ik het niet? Doe ik verder zal En gewoon. dan komt u dan ook op de televisie, hè? Ja. Ja, Dat is me Ja, dan gewoon weet ik niet wie Ja, dat dit, is. nou ja, nee, dit komt alleen op televisie als je alle veer. mee Die 12 formulieren die we in de auto hebben liggen. Dus dat zijn er 48. Als je door. Maar we hebben leuke balpennen van Ellie en Beos. Dus Oh, oké. ja. Dus dan kan er altijd wat ja, gestreken daar kunnen we er wel een van missen, hè? Of Ja. 4 mensen, of niet? Ja. Ja. Maar door mij is heel vaak gedacht van, ik hoor dit, want ik woon in een buurtschap waar Kapelken is en ik poets dat. En er wordt altijd zo gezegd, als ik aan het poetsen ben, ik gewoon dat L1 een keer kwam. Dat kost ik. Ach nee, Dat kost van mijn verhaal eens Cecilia, vertellen. En nu zitten we ik geloof er geen hier, fluit nu zitten van. we hier in, waar ik zitten kan we? het Beegde? In Beegde. Ja. En dan komen we ze niet tegen. Dat had ik nog nooit gedacht. En ja, die hoef ik geen kapelken te poetsen. Ja, bij ons in Deur, bij Nederweert, een bokentje. Oh, is dat. Nederweert? Ja, Nederweert, bokentje. Bokens. Ja, een bokentje. Oh, dus daar hebben ze ook een bokens. ja. Ja, bij Venlo hebben ze ook. Ja, Ja, dat is ja, boekend. boekend. Dat is boekend. Ja, hebben ze een- Dat is boekend en dit is boeket. Boeket wordt dat geschreven. Ze zeggen allemaal boeken. Oh, wacht eens, maar daar hebben we een Ja, keer zie je een dat hele geweest? mooie aflevering opgenomen. Ja, dat heb je. Is dat theatertje er nog? Ja. Dat is er. Ja? dat is er. Is hen er nog? Dat is Ja. er. Ja? Die vrouw niet meer, waar Nee, want zijn vrouw was toen al krank, geloof Ja, ik. dat klopt, ja. Maar hij is er nog altijd, hij doet er nog altijd. Dat doet er nog altijd, ja. Dat is altijd- Dan gaat je tegenover had je een opname moeten maken. De mensen is veel interessanter als dit van dat theater. Moet een sticht op je. Nee, doen we neerbokken. Dat moet je zeggen gewoon. Hoor, meneer Bokken. Neerbokken. Meneer Bokken. Dat moet tegenover dat theater.
Oh jee, maar dat leed nou op En dan moet straat, je hè? eens Dat vragen. leed nou op straat, die tip. Ja, En dan- we doen nooit wat met tips. Maar we zullen weer eens een keer door... Is het door Boeket of door het Boeket? Of wie noemt ze het? Boeket. Boeket. Ja. Boeket. Die heeft een fiets aan de straat staan. Dan moeten we eens vragen die geschiedenis van de fiets. Oké, niks zeggen verder. Nee, niks- Want niks anders zeggen. weet ik al te vullen. Ja, En ik ja. wil nooit... Maar dat dat is een mooi verhaal van de fiets. zeker. Oké. We slonden het op. Ik heb 2 getuigen. Ja? Nou ja, Maurice nee, want het is dat over 3 seconden toch wel vergeten. Maar Nee, ik grapje joh. We gaan er een keer langs rijden. En dan gebeurt het of het gebeurt niet. Ja. Dus het kan zien dat meneer Bokken er niet is. Met onverwacht. het kan ook goed dat ik niet het kapelke ben. Ja. Dat kan ook. En dat kapelke, je woont in Nieuwiertje en het kapelke staat in Boeket. Ja, maar gewoon nou in Boeket. Oh, gewoon nog in Vlak Boeket. bij dat kapelke. Hoeveel lu wonen er in Boeket? Ja, Wie groot is dat? Ik weet het niet. Toch wel een 50, 60 in. Nee, maar Hoes. dat is in Mierenshonger toe, zo is bij de buurt. Ja, Buurtschap. ja. Oh, toch wel? De straat, Het Buurtschap. ligt aan, de niet straat, de vast. hè. straatboeken. Ja, de straatboeken, maar dat is Ja, dan de ja, buurt. ja, dat is iets anders. Ja, dat is iets Het anders. is wel een heel leuk plekje. Dat weet ik nog wel. Jawel. Lekker rustig, landelijk. Ja. En die kapel, Ja, dat is die is wel met blijven die Iers trouwen. Hè. Die stond vroeger bij ons in de buurt. En dus nu in de street rijden. En die hebben ze weggehaald, joh. Die kapel. hangen. gekregen. Ja, gekregen, joh. Dus waar ze naar de stof gegaan. Maar we hebben even afgezien van het probleem met alle namen. Hè? Die is er 5, Tony heeft er maar 3. Die zit net al van, ik begin nu toch wel een beetje ongerust te weren. Ja, zal ze goed slopen vandaag? Denk wel. Ja? Jawel, leven goed. Misschien toch een bolletje extra? Ja. Misschien nodig. Nee, want doe ze is, hè, en Piet kan dat beamen, dat als hij het kapelken en poetsen worst, dan worst hij altijd aan het, nou min of meer aan het beeën, dat ze ons een keer tegen kwam, hè? Wat blieft er dan nog te wensen? Over nou, Cilia. Want het is goed gekomen. Dat is ook gekomen. Ja, dus stond er nog meer wonderen op die liefske? Nee, nog niet. Nu gewoon ik denken aan het volgende. Water en wien veranderen? Ja, misschien. Ja. Misschien. Dat weet ik niet. Nu is dit voorbij. Nu heb ik het gezien. Dan kunnen we het kallen. En nu gewoon ik denken, dan komt weer wat op hun paard waar ik denk, oh, dat wil ik ook. Oké. Ja. Dus het kan zien dat als we tegen over een paar weken zul je bellen, dat ze een nieuw visioen gehad heeft, al dan niet bij het poetsen van het kapelke. Nee, maar weer wat anders kan. En kan ook goed van nemen. Misschien als je dit lastig, dat weet ik ook niet. Ik vind het wel leuk. Ja, toch wel. Ja, ik Nee, want bijna altijd nou een onderwijs. het had natuurlijk ook enorm tegen kunnen vallen. Hè? Dat hij ook tegen kunnen vallen, ja. Dat ze denkt van op televisie, hoe leuk, maar het echt wat een... Ja, maar nu moet ik nog op de televisie zien. Dit is gewoon boetekal en onderwegen. Ja. Ja, nu moet ik nog op de televisie zien. Ja. We hebben ook nog een klachtenformulier Oh, van 100 kindjes. Ja. Oh, nou, dan moet ik toch nog een over. Verplicht alle vragen invullen. Ja, nee. Als ze een klacht in wil dienen, moet ze dat ook goed doen. Ja, dan Hè? moet je het goed. Maar terug te komen over die 5 namen. Oh ja, de 5 namen. 5 namen. Toen zag mijn vader zo weer terugkwam van de gemeente. Dat doe ik dus nooit meer. Met zoveel namen. Dat is de laatste keer dat ik hierheen gewoon. Zeker Met als een zoveel stuk in de namen. hakken is. Ja. Hè? Want, Ja, en toen kwam ik. En vandaar dat ik er ook met 3 heb. Ik dacht, er komt niet eens meer. Maar ik kwam toch nog met 3 namen. want in Lintiet gingen ze echt rechtstreeks uit het café gingen ze de aangifte doen. Hè? Nee, maar dat Zo- deed mijn vader niet. Nee? Die ging direct nu zeer. Maar toen lag je ze op een gemeente ermee. Ja, maar 5 namen. En van die lang. En als je meegtje, maar als je een jong was geweest, en die moest onder dienst, en die 5 namen, ja, die jongen er nu wat, kosten ze nu wat opschrijven. En toen zie je getrouwd. Ja, en die bestuur, die begos. Cecilia, Maria, Antoinette, Magdalena, Wilhelmina, wil jij je man? Ja, wat zeggen ze dan allemaal? Piet! Ik heb toch een reactie Dat gehad. zit goed. Een reactie gehad van de familie bij u te krijgen. Jo, en nu nog lacht de familie nog eens mee. Dicht met die 5 namen, weten ze nog, neem die namen nog eens op. Hè. Dan moet ik in de familie om een verjaardag die namen allemaal op gaan zeggen. Hè. Daar blieft ik voor altijd Dat achtervolgen. blieft- dat blieft En me daar zit Ja. een heel verhaal achter ook. Hè. Iedere naam heeft toch Daar een zit ook een betekenis, heel hè, verhaal. waarom dat erbij mocht. Ja, dan moesten dat ook die ganse familie Ja, geschiedenis Ik er, heb allemaal uitgelacht weer. Ja. En de peer doen die dat, of niet? Nee, dat was Cecilia, dus dat was tante Cilia, die was dood, die moest vernaamd worden. Maria, Niemes, hij nog Maria gehad, dus dan moest Maria worden. Want stel dat je de laatste was, hè. Antoinette, dat is ook oma, ik ben nog nooit vernaamd. Stel dat er Niemes meer komt. Antoinette.
Magdalena, mijn peertante, die was in het klooster en die had de zustersnaam Magdalena. Ja, ik ben zo blij met mijn peet. Ik kindje ik wat Magdalena te hebben. Toen kwam in het peet doen, hoe mijn wiel is ook zo, ja, nu je toch zo aan de gang ziet. Ik ben ook nog nooit vernaamd. Ik wil er mijn naam ook in hebben en dat was Wilhelmina. En toen ging gespap mee naar de gemeente. Zo is het. Dus dat is niet van de peppermuntjes? Nee. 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 Dat is ook Hey, ja, heb je zelf ook kinderen? Ja. Ja, Georg? Ja. Ja, ben met Nou, ik begin maar bij de veelpleger. Ja, Hoeveel namen? 2. 2. Nou, 2 kinderen of 2 namen? 3 namen en die hebben ieder 2 kinderen. Dus de oudste niet, dus man erbij. Met mijn naam, hè. Mario Wilhelmina. Oh ja, Mario Wilhelmina. Oké. En de Paul, dat is dan Matthijs, dat is Piet zijn vader. Paul Matthijs. En Ilse, dat is Ilse Cecilia, want daar heb ik er Mine bij gegeven. Omdat het kan. Om het kan. Ja. Ja. Maar daar zit je tevreden mee. Ik ben helemaal Ja, de tevreden kinderen mee. ook? De kinderen ook, ja. Dus het is eigenlijk toch een beetje doorgeven op... Toch nog een beetje doorgeven, ja. Want mijn moeder, die heet Mina. En die zegt zo, je moet mijn naam nooit vernamen, dan hoeft er geen Mina te komen. Ja, dus de duip naar Wilhelmina, dat mag wel. Hè. Ja. En bij dich toch niet? Allemaal 2 namen ook. Gewoon de voornaam, wie ze heette, Maurice Johannes. En dat is Rob, dat was Robert Elisabeth, dat is de overleden moeder van die mens was dat. En het eindste, dat was Eefje, dat is gewoon een naam van Antoinetta. Wie de naam? Luister, ik vind dat moet kennen. Ik heb ze lang genoeg bij jou gedragen. Ja, Hè? dat vind ik ook. Nou, hartstikke bedankt voor het gesprek. En tot ziens op de Georg, televisie. bedankt. En we hebben toch even lekker gelachen. Hartelijk lekker gelachen. Ja, dat heb Ja. ik altijd gedacht. Doe bedankt. Tony, Goed. zie je op de metjes. Ja, maar dat is dan Ja, zie je.